je gauw naar dit verhaal. Het staanbeeld. Cornelia is met Romke, Tomke en Jannejoe in de stad. Want daar is het feest op Stritten. En op een heel groot plein... Cornelia! Cornelia Shaw! Een vrouw met hele lange voeten. Dat is gek. Maar ze ken ik nog rennen. Pas op, anders valt ze om. Die vrouw rent op hege stelten. Knap, ja. Oh, wat ziet ze er mooi uit met die lange jurk en die hege hoed. Tja, ze zwaait nu eens. Zwaai maar waarom. De vrouw stapt stadig tussen de meisken terug. Cornelia, Tomke... Oh, daar, mooi. En Romke en Jannejoe rennen verder. Hé? Ineen bloedt Romke steen. Ik hoor muziek. Daar, bij de bergen. Hij wrot tussen de meisken terug. De oren komen achter hem aan. Op de bregen stiet een man met een grauwe buik. Voor de buik hing het een grote tromme. Naast hem stiet een lietsmansje met een trompet. Maar stik op een trommel slaan. Doe dan. De man neemt zijn stok en... Hij slaat net op het trommen, maar op een holle van de lietse man. Op een meis net slaan. De meisken leidje. De lietse man wordt leuk. Hij blaast loert op zijn trompet in het eer van de dikke man. En dan draaft de kou voort. Ze slaan het echt, ja. Het is maar toneel. Nou, kom. We zijn verder. Er is nog safvolle te zien. Na een skofke komen ze bij een grote kleinwinkel. Voor die winkel stiet wat. Cornelia, wat is dat? Dat is een beeld, Tomke. Het is een beeld van een piraat. Zie maar. Hij had een lapje voor het eer en een doekje opgehollen. Ja, ik vind het een heel mooi beeld. Waar zou dat beeld maken? Dat weet ik net. Die piraat liek het correct echt, vind ik net. Hij is net echt, want hij beweegt net. Oh, mooi. Ze rennen voor het beeld van de piraat Del. Au! Ineen springt Romke omheen. Wat wie dat? Waar lutst er om je stutje? Ik net. Nee, ik net. Nee, echt net. Ik weet het al. Dat beeld had het in. Nee, dat kan net. Een beeld kan hondjes net onder stut loeken, Romke. Ze zullen wel verder rennen. Maar dan Auw! kriep Tomke naar zijn hier. Waar luts hem daar ons in hier? Dolongst om in hier. Ik, hè? Dat is net aardig van die Jannejoe. Ik toch niet, hè? Nou, wat doet het dan? Die piraat zeker? Nee. Het beeld van de piraat stiet nog deer stil op hetzelfde plak. Ze rennen verder. Romke blijft een beetje achter. Hij mat zo nodig pisje. Ik zie in stukjes of een beam. Waar moet ik nou pisje? Hij shot om hem heen. En dan Ja, kraait er een idee. ja. Ik pisje achter in het beeld aan. Je niet het shit. Hij sloept naar het beeld, loert in het roen en doet dan achter het beeld. Het beeld stiet deer stil op zijn plak. Romke tilt de poort omheen en pist het in de kuiten van het beeld. De squam van de piraat wordt wierd. En dan Hey! springt het beeld op Hendel. Jakkes ba! Hey, op haar ondoe zo hoen. Pisses behield alweer. Wat? Doe eens praten en bewegen. Doe pis geen echt beeld. Nee, ik speel je dat ik een beeld ben. Cornelia, Tomke, Jannejoe, kom gauw. Het beeld is net echt. Het beweegt en het kan praten. Haar stoel om in hier lutsen. En waarom is hij stut?
Ja, dat wie een grapje. Maar die hoen had Simmy oppissen. En dat is geen grapje. En nou moet ik weer een hoes op skiën klein. Het beeld fietst de streten uit. En Romke, Tomke en Janajoe had er stiekem een beetje lightje. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voort ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.